De zinnenbierderjoert knap bij, maar de wien niet. En dan viel het op de wien nog altijd een koud aan. Zeker als die van de zee komt, want het zeewater had nog maar een temperatuur van zo'n of 8 graden. Met vierders weer natuurlijk flink wat zinnen. En dan kun je wel wat uitwaaien en dan is het in de leite goed te dwan en op het terrasik mits in de smouw te zitten. Wel, de komende dagen rinnen de temperaturen op en dat is positief. Joen en vannacht droeg waar. Bewolking, opklaringsvannacht en de temperatuur zijn 8 graden. De wind wat meer uit het zuiden en zuidwesten waai en die zullen deljan zwak of matig. Morgen dag. Een dag met zinnen, een dag met bewolking, een dag met flink wat zinnen moet ik zeggen. En de meeste bewolking verder op de provincie. De temperaturen 15, 16 graden in de kustgebieden, 17 en 19 graden op de andere plekken op het Vesterloon. Maar de hoogste temperatuur in het oosten en het zuidoosten. Daar is het ik smoeker, maar ik moet zeggen, het viel ik warmer aan. Want de wind is er haast net zwak of matig en die komt uit west en zuidwest waai. Zorgen we dan naar manje, tieze, maandje, het vooruitzicht, hebben we 3 dagen op een berichtje met simmertemperaturen. Ja, zo'n 29 graden gemiddeld, het zit op plak 29 graden en dan is het gewoon warm. Dan hebben we flink wat zinnen, op waanzje komt er meer bewolking, in de nacht van waanzje op toonsje, nog wel een paar buien. Maar hemelveert zocht er goed uit en we moeten manje, maar weer even in het waarsje.